Emiel Jens is de burgemeester van misschien wel het mooiste dorp van Nederland, als ik dat zo mag zeggen. Maar is het ook echt een wolkersdorp? Mooiste dorp. Vandaag zeker. Ja, het is een wolkersdorp. Terug naar Oegstgeest heeft heel veel mensen bekendgemaakt met ons dorp. En misschien wel dankzij Jan Wolkers dat we zo bekend zijn. Want ik vertelde net al even, voordat ik burgemeester werd, hebben heel veel mensen mij verteld over het boek. Ik had het al wel een keer gelezen, maar het boek heeft een enorme kracht, draagkracht in Nederland. En heel veel mensen kennen daardoor in ieder geval de naam Oegstgeest. Want hoe schatplichtig is Oegstgeest dan aan Jan Wolkers? Nou, Wolkers heeft nooit gezegd, doe dit of doe dat. Zo werkt dat niet. Wij eren hem graag. En vandaag is zo'n dag dat heel veel kunst van Wolkers terugkomt naar Oegstgeest. Heel veel kunst die ook hier gemaakt is in Oegstgeest, die hier geïnspireerd is. En ik denk voor heel veel liefhebbers van Wolkers is het een must om hier te gaan kijken en hem even weer op te snuiven. En als je kijkt naar Jan Wolkers en Oegstgeest, zeg maar die verhouding, dan waarschijnlijk in de tijd dat hij begon met zijn boeken publiceren, waren ze misschien niet zo happig op hem. Nou, hij is hier ook goed gelezen hoor. Dat zeker. Stiekem vonden heel veel mensen natuurlijk wel spannend, zijn boeken. Hij staat nog steeds op boekenlijst hier op het Rijnlands Lyceum. Maar in eerlijkheid gebied wel te zeggen, hij vertelt over een deel van zijn leven bij Terug naar Oegstgeest. Armoedige tijd, verzuilde tijd, uit een streng gereformeerd milieu met heel veel kinderen. Niet altijd goed eten op tafel. Ja, die tijd is echt anders. Het huidige Oegstgeest is natuurlijk het top 10 woondorp van Nederland. Heel gewild om hier te zitten. Nou, het is geen toeval als je nu in Oegstgeest woont. En voor Wolkers was dat toch wel een plek die hij graag verliet. Voor een hogere sfeer, voor de kunst. Hij ging naar Amsterdam, veel later naar Texel. En hij kwam af en toe nog wel terug in Oegstgeest. Maar toch niet met dat plezier, zodat hij een andere plek had. Dat, die eerlijkheid gebiedt ook wel te zeggen. Alhoewel, als hij dit ziet vandaag, als hij vandaag om zich heen kijkt in dat mooie kasteel, want dat is toch ook gerenoveerd in de afgelopen 50 jaar, dan zou hij er denk ik vanaf zijn wolk toch wel een beetje plezierig op terugkijken hoor. In dit kasteel zou hij misschien nog wel willen terugkomen. Ja, dat denk ik wel. Deze gerenoveerde zaal en zeker achter ons staat het Tillenbeest. Ik denk dat hij het wel heel spannend had gevonden om dan dat Tillenbeest dat hij ooit heeft meegenomen en waar zijn eerste verhalenbundel over ging, het Tillenbeest, om die hier nu weer in oude luister hersteld te zien. Want we hebben nu in Oegstgeest de Wolkersweken. Ik kan me ook voorstellen dat er mensen zijn die zeggen, goh, al dat geld, al die aandacht, zouden niet beter kunnen besteden aan jonge schrijvers? Er is heel veel bezuinigd op cultuur, moet je dat eigenlijk niet besteden aan jong talent? Nou, laat ik vooropstellen dat heel veel wat hier gebeurt eigenlijk vrijwilligerswerk is of opgepakt wordt door het bedrijfsleven. De Wolkersweek, deze week kun je aan alle restaurants van Oegstgeest het Wolkersmenu gebruiken. Daar zit geen cent subsidie in. Aan de andere kant, er zijn ook nogal wat bedrijven die bijdragen aan deze Wolkersweek. Vandaag zijn er ook een aantal. En die doen dat ook omdat wij er ook iets in steken. Dus de meerwaarde van dat beetje geld wat de gemeente erin steekt is ruimschoots verdubbeld door dat bedrijfsleven. En als er meer bezoekers naar Oegstgeest komen en die zijn belangstellend, dan kan dat ook iets betekenen voor onze bedrijvigheid in het dorp. Er is nog plek om je bedrijf te starten. Er zijn zeker nog woonhuizen te koop en kavels te koop. De restaurants, maar ook zo'n kasteel Poelgeest met een hotel. Je zou er ook maar eens kunnen slapen een nachtje. En dat levert ook al wat op. Dus die subsidie is ook een beetje investeren in een culturele toekomst van Oegstgeest. Maar wel met respect voor uiteraard de schrijver Wolkers.